Ja, we staan hier in Rotterdam. En we gaan de 3D-televisie bekijken. Hier achter je gaan we hem vinden, met een Mediamarkt. Moet je mee? Ja, ja, goedemiddag. Ja, we staan hier in de Mediamarkt. En ja, een hartstikke mooi product, hè, die hier in de 3D-televisie. En wat is het? Nou, het is eigenlijk hetzelfde als een gewone televisie, zoals je ziet. Dus dit is hem. Je kan een grote televisie kijken. En, hallo, met de bril op. Super. Ja, het is eigenlijk dezelfde beleving als die voorheen, alleen maar een pretpark. Zoals een Futuroscope in Frankrijk. En de makers van Avatar die hebben er even mee gewacht. Die hadden het film al een jaar klaar liggen. Maar nu eindelijk, net voor de onthulling van het IT-televisie, is die. Nee, niet zonder bril. Je kan niet zonder bril kijken. Je moet wel de bril opzetten. Maar het is als het ware een trilling die je krijgt, waardoor er een diepte komt. En nou, ik kan geen uitspraak doen of dat je binnenkort ook films kan kijken zonder bril of een 3D. Dat wordt erg lastig. Ja, ja. Zero die is al gekomen met diverse programma's, zoals Roland Garros, lekker tennissen worden al uitgezonden. En de verkiezingen die worden afgespeeld in 3D. En dan zie je opeens Geert Wilders heel erg bij. Dus het is allemaal heel spannend. Ja. Nee, ja, nou, het is een innovatie die redelijk wat aanpassing vraagt, zeg maar, van de consument. En het moet eigenlijk nog een beetje doordringen. In Amerika is het heel erg groot. En de veronderstelling is dat straks in 2020 dat bijna iedereen een 3D-televisie heeft, zoals nu iedereen internet heeft. Maar in Europa en het oosten gaat het allemaal zo snel, joh. En iedereen heeft het over of ze maken het na. Dus ik denk dat het allemaal wel sneller gaat dan dan wat we denken. Prijs, deze die staat hier nou voor bijna 2500 euro, voor zie. Je hebt ze ook van nog een schepje bovenop voor 4000 euro. Dus, maar Samsung is wat dat betreft wel koploper als het gaat om de 3D-televisie. Ja, graag gedaan. Fantastisch apparaat, zeg. Echt geweldig. Nieuw koper.